Veiligheid, ja, dat is eigenlijk een grote voorwaarde van een wagen. Als je een kleine wagen neemt, je komt daar iets mee, een accident mee tegen. Dat is een van de beslissende factoren waarschijnlijk. Het belangrijkste. Ja, het is toch wel belangrijk van een degelijke wagen te hebben. Ja, dat speelt wel een grote rol, denk ik. Veiligheid is heel belangrijk voor mij. Vooral als je met kinderen... Ik denk voor mensen met kinderen nog belangrijker. Voor mij is dat wel heel belangrijk, want we hebben 2 kinderen. Ik denk nu niet dat ik daarvoor een wagen niet zou kopen dat ik wel graag zie. Eerlijk gezegd ken ik er niet genoeg van om te weten welke dan 4 sterren hebben bij de crashtest en dergelijke. Ja, veiligheid is misschien wel een belangrijk thema voor heel wat mensen. Maar laat ons eerlijk zijn, bij de aankoop van een auto laten we ons vooral leiden door design, prestaties, luxe en comfort. Veiligheid is namelijk niet zichtbaar. Autoconstructeurs houden zich echter, gelukkig maar, al decennia lang bezig met veiligheid. Een pionier hierin is Mercedes. Het merk lag mee aan de basis van de uitvinding van onder andere de airbag, ABS en ESP. Hier in het Mercedes House aan de Zavel in Brussel wordt er trouwens een tentoonstelling aan gewijd tot einde september. 120 jaar veiligheid in auto's. Maar waar ligt de grens? Kan je bijvoorbeeld een auto zo intelligent maken dat ongevallen voorgoed tot het verleden behoren? Of is dat science fiction? Om dat uit te zoeken is het nuttig om eens te kijken waar we vandaan komen. In pakweg de eerste 50 jaar van het ontstaan van de automobiel was er immers amper verkeer op de weg. De snelheid lag ook een stuk lager en het aantal kilometers dat gereden werd was heel beperkt. Ongevallen waren dus eerder schaars, maar als er één gebeurde, waren de gevolgen vaak ernstig. Daarom begonnen constructeurs onderzoek te doen naar manieren om die menselijke schade bij ongevallen te beperken. De meest bekende is de driepuntsgordel die Volvo in 1959 standaard monteerde in al zijn modellen. Maar ook veiligheidsoplossingen zoals gelaagd glas dat niet snijdt, versterkte kooiconstructies, crashboxes die de schok opvangen en airbags verhoogden de veiligheid van chauffeurs en passagiers aanzienlijk. Het zijn veiligheidsnormen die tegenwoordig op elke auto standaard gelden en het risico op letsels fel beperken. De zogenaamde passieve veiligheidssnufjes dus. Toch kan je maar beter voorkomen dan genezen. En daarom kwamen er steeds meer actieve systemen op de markt om ongevallen te vermijden. Denk maar aan rembekrachtiging. Of aan ABS, dat ervoor zorgt dat je niet blijft doorglijden bij hard remmen. Aan ESP, dat je auto op koers houdt in te snel genomen bochten of bij aquaplanning. En ga zo maar door. Gespecialiseerde crashtests zorgen ervoor dat die actieve en passieve veiligheidssystemen op punt blijven. Het zijn allemaal systemen die tegenwoordig standaard terug te vinden zijn op elke nieuwe auto, zelfs in de lagere segmenten. Betekent dat nu dat elke nieuwe wagen een veilige auto is? En hoe weet je als consument hoe veilig de auto van je dromen is? De zogenaamde Euro NCAP-sterren, je hebt er zeker al van gehoord, geven een veiligheidscotering. Nu, wat betekent dat juist? Euro NCAP is een consumentenorganisatie die auto's test op veiligheid. We kijken eigenlijk naar elke auto die op Europa op de weg komt en die testen we onafhankelijk van de wetgeving op een aantal criteria als het gaat om veiligheid en informeren de consument. We kijken naar hoe goed de inzittenden van de auto beschermd zijn en we kijken naar volwassenen als wel als naar kinderen. Maar we kijken ook naar de voetgangers, dus hoe is de auto van voren zeg maar, ontworpen om voetgangers te beveiligen. En hoe zit het met de actieve veiligheidssystemen, zoals elektronische stabiliteitscontrole? We hebben 5 sterren in totaal. 5 betekent de beste score die er mogelijk is. 1 ster is eigenlijk op het niveau van wat de wetgeving eigenlijk noodzakelijk acht toen Euro NCAP begon in 1997. Toen keken we eigenlijk naar met name 2 sterren auto's, 1 sterren auto's en soms een 3 sterren auto. Tegenwoordig, nu 10 jaar later, is eigenlijk 5 sterren de standaard. Nieuwe auto's zijn dus sterk gecontroleerd op veiligheid en terecht. Maar toch gebeuren er dagelijks nog drama's op de weg. De volgende stap zou de auto's zijn die zelf denken en ingrijpen wanneer het fout dreigt te lopen. Het klinkt futuristisch, maar toch zijn we er dichterbij dan je zou kunnen vermoeden. Wat dacht je van deze zijspiegels met ingebouwde radar, die zelf detecteert wanneer er een auto in je dode hoek zit en je waarschuwt? Handig om ongevallen bij het invoegen te vermijden. Of nog, intelligente gordels die naar gelang de situatie je steviger tegen je zetel aandrukken.
En dan zijn er ook nog actieve hoofdsteunen die een whiplash helpen vermijden. En camera's die verkeersborden herkennen en weergeven op je instrumentenbord. Zo wijzen ze je op de maximaal toegelaten snelheid en helpen je je snelheid aan te passen aan de verkeerssituatie. Daarnaast zijn er nachtkijkers die obstakels op donkere wegen zichtbaar maken door de weg te scannen met warmtecamera's. Bij sommige constructeurs herkent het systeem zelfs voetgangers en waarschuwt je ervoor. Ook leuk en veilig, een alcoholslot dat het alcoholniveau in je adem meet en ervoor zorgt dat je auto niet start als je een glaasje te veel op hebt. Of head-up displays die informatie projecteren in de voorruit, zodat je je blik niet van de weg moet halen. Sensoren die de weg lezen en je waarschuwen als je van je baanvak afwijkt. Of nog straffer, systemen die je aandachtsniveau meten en je uitnodigen voor een koffiepauze. Of zelfs wakker schudden als het echt fout dreigt te lopen. Nog andere systemen herkennen door hun bredere kijkhoek zelfs voetgangers naast de weg en kunnen zo sneller afremmen als ze plots oversteken. En helemaal top of the bill, je auto die door middel van radars automatisch afstand houdt van je voorligger. Je door visuele signalen en een bieptoon waarschuwt als je op een obstakel dreigt te botsen. En als dat niet helpt, het heft in eigen handen neemt en zelf afremt. Voor alle duidelijkheid, dit zijn allemaal systemen die nu al op de markt zijn. Technologisch hoogstandje. Binnenkort krijgen we zelfs auto's die met elkaar zullen kunnen communiceren, de zogenaamde car-to-car communication. Als je de evolutie van de autogeschiedenis bekijkt, kan het ook niet anders dat we ooit 100% veilig zullen kunnen rijden. Maar tot het zover is de technologie enkel een hulpmiddel. Het allerbeste veiligheidssnufje, dat ben je zelf. Volgende week analyseer ik met Tony de nieuwe Peugeot 3008,